Het fietser Leo Westra kan een contract tekenen bij Astana. De Kazachse ploeg wil hem graag voor 2 vers lezen. Het contract dat Westra bij Vacansoleil had, rint af. De fietser mij zelfs nog niet sissen hoe de interesse van Astana, dat mij officieel pas van 1 augustus af. In het kanaal onder trekwij bij de Triemen hebben we doekers van de brandwacht vannacht zocht naar de bestuurder van een auto. Om 2 uur heen kreeg de politie melding van een auto dat in het wetter lei. De ziekactie had niet opsmieten. Hoewel de eigenaar van de auto wel bekend is de bestuurder nog heel tijd net voen. Een groep Frieske meewerkers van bouwbedrijf Van Wijnen had joet het werk der lijn. Het personeel viert bij het haatkantoor in Baren actie voor een goed sociaal plan voor meewerkers die het vanwege een reorganisatie dien krijgen. Van Wijnen skrost landelijk 20 baan. Van een joen bloot het nog lang warm. Vannacht is er kans op diezen en mist en wordt het 13 graden. Morgen volop zinnen bij een zwakke noordestenwind en temperaturen om de 24 graden in.